Hey, hallo, dit is de Zoepkool in Venlo voor de 24e brandweer boete boetezitting. En die beginnen we zoals het huurt. En waar we ook altijd mee begonnen zien, 24 jaar geleden, met de radio. En de radio is direct bezig met de top 1111. Heren Tim en Ruud, lukt het allemaal nog? Ja, we zijn echt goed gekomen dit jaar. Yes, het is gelukt. Het kan niet, het was een plaat vergeten. Zo van plaat vergeten zijn, hè? Maar het is wel veel, hè? 1111. Was de liefst niet langer dan andere jaren? We hebben alles nageteld en ook dit jaar wordt het exact 1111 liedjes. Net als vorig jaar. Net als vorig jaar. En dan begint ze om 9 uur 's morgens. Dat is even doorbieten, maar het is echt te gek. Het is kapotmekerijen. Kapotmekerijen. Het gaat nu pas echt beginnen volgens mij, hè? Volgens mij uit de komende 4 dagen gaat het doen, of niet? Lekker kapot of 5 dagen, gek. Tim, we hebben er nog één, de nummer 1. Ja, zal ik even kijken wat het is? Ja, kijk eens even en sta erbij. Oké. De nummer 1 van de top 1111 is... Wiel Vestjes met Als de sterren tot boven stralen. En ik woon in de Wien en het in het Ven. En geloof mij dat ik mich de been doet ren. Want oven en oven zal ik toch zien. In het Ven in de maneschijn. En als de sterren het open stralen. En als de maan door bovenhellingen heen. En dan ergens in het groen van scholen. De nachtegaal, hij leeft de sleetje zee. Dan wil ik wandelen, nog schandelen met mijn beetje. Zitten kasmoelen bij de bankoen, tegen een beetje. En als de sterren het open stralen. En als de maan door bovenhellingen heen. En weet dat er niet geloof, die geloof het maar niet. Die heeft ook nog nooit in een ven gevliegd. Wat had u dat wou, dan had u gezien. Wie schoot dat die boom nog scheen. En als de sterren het open stralen. En als de maan door bovenhellingen heen. En dan ergens in het groen van scholen. De nachtegaal, hij leeft de sleetje zee. Dan wil ik wandelen, nog schandelen met mijn beetje. Zitten kasmoelen bij de bankoen, leven een beetje. En als de sterren door boven stralen. En als de maan door bovenhellingen heen. Jongens, laat nog eens huren. Ik huur nog niet, kom op jongens. En als de sterren het open stralen. En als de maan door bovenhellingen heen. De nummer 1 van de top 1111. Kijk eens, is het niet fijn? Mon amour. Christopher Rijn en good old Wiel Vestjes. Goedemorgen Venlo. Daar zien we weer. Allemaal gezond en wel. We hebben nog meer in de lappenmand gelegen de afgelopen weken. Vingers, ik wil vingers zien. Half Limburg is krank geweest. En nu zien we er allemaal naartoe om de vaste lovendheid te gaan openen. Over een paar minuten is het 11:11. En dan gaat het helemaal los. En dan zien we met z'n allen weer op het juiste moment gezond aanwezig. Net op dat moment
dat de Limburgse vasteloven Oost-provincie binnenvalt. Je ziet ze. Nadat ze wekenlang hups aangeteld. Bufferen zijn altijd vastgesteld. Dit is het schoonste op de wel. Soepel aan de hey, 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 hey. Soepel, meer kost. Hey, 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 hoppa. Wetse winter springen steen. Met is aan de wekker geen. Een biesie spek met EOB. Alvast de lovens leedjes rijden. En wetse winter aan de kom. De voicemail al heeft aangenomen. De blik op puur geluk het stond. En 1 minuut wilde we slot. Kom met me die heim. Nou, dat zijn weer alleen. En nergens anders heen. Want die bent iedereen. En vast de loven Limburg binnenweg. Nou, dat ze wekenlang het aangeteld. Bufferen zijn altijd vastgesteld. Dit is het schoonste op de weg. Zoekel aan de geuren. Ho, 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 ho. Kom uit, zijn windjes los. Zoekel aan de geuren. Ho, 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 ho. Hier kijkt het gaasram op. Als was de loven Limburg binnenweg. Is dat het schoonste op de weg. Hey, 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 hey. Zoekel, springen. Hey, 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 hey. Wetse werden overwin. Und dat Sienstum dat Scherbe drinkt. Van 6 keer zien en les dit trek. Maar aan de hoes komt geen een. Maar wetse werd nog leven maar. De lichtjes door de strote kwaad. Die hoed geen vaste loven gaat. En de strijd als liste staat. Met die hand. Dat ze weer alleen. En nergens anders heen. Want hier is iedereen. Kom op. En vast de loven Limburg binnenweg. Nadat ze wekenlang het aangeteld. Bufferen zijn altijd vastgesteld. Dit is het schoonste op de weg. Dan gaan we met z'n allen. Ho, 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 ho. Kom uit, zijn windjes los. Zo cool. Ho, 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 ho. Hier kijkt het gaasram op. Dan gaan we. En vast de loven Limburg binnenweg. Is dat het schoonste op de weg. Kunnen van voet de stad, voet wat voorbij, zo het gedaan. Maar hier wordt 3 dagen op het kaas getrapt. Zo cool, die handen nog in, klappen. Hey, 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 hey. Wat is er bij? La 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 la. Super! Kom on! En vast de loven Limburg binnenveld. Nadat ze wekenlang het aangeteld. Bufferen zijn altijd vastgesteld. Dit is het schoonste op de weg. Zo cool! Kom uit, zijn windjes los. Lastig hier. Ho, ho, ho. Hier kijkt het gaasram op. En vast de loven Limburg binnenveld. Is dat het schoonste? Het allerschoonste. Is dat het schoonste op de weg? De schone vastelovens. Haie! Spik en Span doet zusteren, de LVK-winnaars van 2015. Drinken nog een tas koffie of iets anders. En het zou leuk zijn als je dadelijk terug zult komen. Dat is zo zeker. Geef ze een goed applaus, Spik en Span! Haie! En kijk eens hier achter mij. Een van de mooiste prinsenkapellen uit de provincie. Stijgt heen zomaar B.O.S. uit de Venlo. De prinsenkapel die verbonden is natuurlijk aan het Venlo's Vastelovensgezelschap. Jokers onder leiding van ten hier Sef Gubbels. Sef, goedemorgen, alles goed? Goedemorgen, uitstekend. Geweldig goed, dank je. We zullen hier vanochtend willen huren de kraker, de nummer 1 van Venlo van 1950. Van Sef Hendricks. Uit het Ven, Shingele Shingele Boom. De eigenlijk natuurlijk vastelovend hit. En dat is natuurlijk de opmaat voor de binnenkomst van Jokers. Dus ik zou zeggen, Sef, ex-LVK-winnaar, zet hem op. En doe het allemaal met deze opening van de vastelovend vanuit Venlo in de Soepkool. En het is weer vastelovend.
netjes op de kistje. Heb toch maar leek aan de lied. Het is oké, we gaan weer bieren waaien. Geluid mij achter veel stik wie en kind. En als ze nemen aan die erke hangen. Pak bakjes, Limburg, we gaan weer. Vasteloven, vasteloven. Singelen, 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 singelen. Vasteloven, vasteloven. Het is welloos. Vasteloven, vasteloven. Vrijdag aan een stad. En we houden op de kissen waar het vasteloven is. Singelen, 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 singelen. De Venlo-deel begint door jongens banding. Op het eerste seintje van de jongens aan. En uit de biertjes in geluid dat huren. Vuur de klok af en geef het aan. Het maskervulpen op die kun geschoven. De vastelovens altijd op bezoek. Dat zit in iedere Venlo-deel geboren. Dat houdt niet meer. En dat doen we allemaal. Vasteloven, vasteloven. Zingelen, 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 zingelen. Vasteloven, vasteloven. Het is Venlo's roep. Vasteloven, vasteloven. Vrijdag aan een stad. En we houden op de kissen waar het vasteloven is. Singelen, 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 boom. Dankjewel, Prins Ruud II en zijn adjudanten Jorg en Bram. Goedemorgen, welkom in nog eigen zoepkoel. Door wordt gegroeid ziet geworden, wordt je ook jeugd hebt doorgebracht. Oren en weken hier in de geut hebt gelegen en er weer uit ziet gekropen. En geworden ziet tot dit prachtig dreespan van 2015. Hoeigheid, nu ga ik ook verzoeken iets doen erbij te komen. Bram en Jorg ook. Want jij hebt de belangrijke taak vanmorgen, om 11:11. Ik heb de klok niet precies bij me. Om voor ons heen, in gans Limburg en de zelfkant en de voorstreek er ook bij. En Laadaken de vasteloven te openen van 2015. Door gij te heer. Dank u wel, Tom. Dan noem ik hier namens Joekes en namens Joekes Dreespan 2015. Goedemorgen Limburg! Goedemorgen Valkenberg! Goedemorgen Schilden! Goedemorgen Watsen! Goedemorgen Duggeldorf! Goedemorgen Venlo-Zuid! Goedemorgen allemaal! Goedemorgen Ateraaf! Goedemorgen Waus! Zeker! Hiermee verkloren wij de vastelovend officieel voor geopend! Dankjewel. Geen gedaan. Dat is het hoog tijd, want ik weet dat ook stumbanden, vooral de van Jorg, prachtig zien. En we kennen ook kapjes natuurlijk al van afgelopen jaren hier in de Zoepkool. En volgens mij staat er een fantastische medley klaar die ons helemaal de vastelovend in luidt. Dus lot gewoon met de Prins heerlijke medley van Jorg, Bram en vooral Ruud II. Dan gaan we hier, hè. Ik hoor nog niks. Maar de intro is toch al lang, dus we kunnen er nog even over herhalen horen. Goedemorgen, Blariak en Trio. Wat hadden we nog niet gezegd? Goedemorgen, Serum. Goedemorgen, Grubbevors. Goedemorgen, de Grashoek. Oké, alles goed hoor. In de Grashoek. Ilse, ook fijn dat je er ziet. Welkom in het stadje van Lol en Plezier. We gaan weer. Dan weer ik 's morgens wakker. Dan zit ik vol met joeks. Dan voel ik heb de dagelijkse sleur weer weggeboekt. Dan kus ik eerder Milke en ik zing zo wie beloof. Hallo, hallo en het is weer, maar wat zing ik in de hoofd? De kerstboom stijgt er nog,
de lampjes branden art. Ik wil de ganse tijd al, maar het is nog niet zo weer. Ik heb al 33 dagen, die was de loven in de kop. En net dat ding, eruit zo'n Pinja zingen. En ik ben zo lang dat alles voor het begin dan is gestopt. Dat zou wat zien, dat zou wat zien. Vroeger was het nog geen 3 dag te behappen. Maar op vandaag moest ze vanaf kerstoven weken op de lampen. Trek is alle joeksigheid al op. Ik heb al 33 dagen en stak in mijn kaart. En dit was de loven in de kop. Hallekie dallekie dee, hey, hallekie dallekie dee. Alle gevallen van allen, de man is aan allen de kwallen idee. Hallekie dallekie dee, hallekie dallekie dee. En wil je het net zoals ik knallen wie wil? Zing dan hallekie dee. Kent je het grote opdrachtlied nog? Dit is het grote opdrachtlied. Want de opdracht stond nog niet. En dit gaat die beste vallen. Wat ging er als dit liedje vallen? Dit is het grote opdrachtlied. Met een opdracht staat nog niet. En als die stom niet mag je concentreren op opdracht nog zien. Met een opdracht staat nog niet. En als die stom niet mag je concentreren op opdracht nog zien. Wie het was, wie het is en wie het weer zal. Als triolen zien, dan geeft de carnaval. En nog precies hoe wie er altijd is gewoon. Dit was de loven, dit was de loven. Dit was de loven, brief van Hoes en Joris Staan. Dit was de loven, brief van Hoes en Joris Staan. Weken zitten in een dag te hopen. Dat ik straks in bed weer goed kan slapen. Maar ik denk alleen maar wat te draaien. Ik weet niet wie ik met wat kom wat kleien. En dat ik de nieuwe liedjes ken. En dat ik er met de vaste loven nog wat ben. Die wint toch zijn vlinders in de boek weer ik pas kwiet. Als ik door de voeten zetten en dan op en de boel hier in Piet. Ja, dan ben ik alle piepels, alle vlinders en die penningen en de pieken en de ganse film Piet. Vaste lopen samen, hoi! Het Prins Heerlijke trio van Jokers, dankjewel. En goeie op de vasteloven in Prins Ruud de Tweede met zijn adjudanten Jorg en Bram. Hey, zoemaar. En die gewoon niet storen en die brengen gewoon maar al die grote hits van Bram en Ruud van de afgelopen jaren. En dan moesten ze kijken, allemaal die mensen die hier verkleed zien, die voor aanstonden met een lachende gezichten. En ja, kijk eens, hij is gewoon Frans Teunis. Dag Frans. Goedemorgen. Wie is het? Het Gerrit. Wie? Ja, een beetje ziek geweest. Oh, dat moest me niet aansteken. Nee, die is ook ziek geweest, toch? Ja, maar ik ben er weer bovenop. Ja, maar ik sta nu in de zoepkuil en dan was dat is de beste medicijn. Ze is dat zijn moeder, de zoepkoil. Zoepkuil. Zoepkoel. Hé, is dat Paul? Is dat Paul? Dat is Paul Heine. Dag Paul. Hé, dit de accordeon, dat betekent maar één ding. Die mensen zeggen. On de gang! Kom deze kant op, ja, binnen lui. Deze
Ik kan achter de gaan. Versie moet toch gejaren, maar dus dat is een fan. Veel gewoon nu achterin, wie een de poep moet werden. Heel die melodie, die vergeet ze gar niet. Kom op, weer gewoon de trom, ik kun ze om. Hey, zij! Laat die huren! Zingen! Ja, wat is dat prachtig. Allemachtig. Hij zijn weer op de genker. Is een windag. Zie! Zie! Dus de nee die is weer daar. De windje! Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? En we gaan nog niet naar huis. En jongens, in de vaste avond. Let op. We vragen zie neem het op souris. We gewoon nu achterin, wie een de poep moet werden. Die melodie, die vergeet zich gar niet. Kom op, weer gewoon de trom, ik kun ze om. Hey, zij! En dan wil ik de ganse seizoen goed huren zingen. Let op. Ik tel tot 4. 1, 2, 3, 4. Ja, wat is dat prachtig. Allemachtig. Hij zijn weer op de genker. Is een windag. Zie. Zie. Dus de nee die is weer daar. Laat ons in een feestje. Igel. Het is een zoete toon, veel wel een beetje gewoon. Het is weer schön geweest, het wordt een prachtig feest. Heel die melodie, die vergeet zich gar niet. Kom op, weer gewoon de trom, ik kun ze om. Zij. Laat ik huren. En nu die 10.000 mensen en doe ze op de televisie. We gaan zingen. 1, 2, 3. Ja, wat is dat prachtig. Allemachtig. Hij zijn weer op de genker. Is een windag. Zie. Zie. Dus de nee die is weer daar. Hoe is dat feestje? Hoe is dat feestje? Geweldig. Hey. Dank u wel. Het volgende liedje dat is een nieuwe single. En het refreintje is heel gewekelijk. Ja la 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 la. Ja la la. Ja la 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 la. En we beginnen met klappen in je handjes. Ja's. Lieschen
is een knappe leen. Excentriek, precies ik ben. Alle klopt erop wat komt. Een mini-rutske boeien. En ziet aan een stap ik weer. Om een keer wie doet het weer. Je weet dat wie je nermen niet. De kentste wist ik niet. Je handjes, hoe zit je handjes? Ja, la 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 la. Zing het! Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Hoe zit je handjes? Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Klap met je handjes. Hey, hey. En dan vandaag gaan we gaan zingen. Stikken we de handen aan je. En dan wel je vuren. Rieske get op joggen dan. Lekker harde negenkant. Hou de klomp erop het kop. En wie niet rutske goeie mond. Hij ziet aan een stap weg weer. Al een nutje wie loopt het weer. Klinkt dat wie je lijven niet. Kent de discipline. Hoe ziet die handjes? Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Het zo. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Die handjes. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Nog één keer. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Ja, la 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 la. En nu zullen we vanavond tot ziens. Dankjewel, Paul Heijnen. Frans Teunis pakte ik in de krok en dan wisten we weer binnen een paar dagen bovenop. Frans Teunis, gans vanuit de streek hier naartoe gekomen. De reacties komen vanuit het ganse land binnen, bijvoorbeeld via Twitter. Hashtag 4 keer de B en dan de Z. Samen met Tobias, met Horten en Stoten aan het kijken naar de boetezitting op televisie. Jammer van het vele wegvallen, terwijl ik er de gans niet ben. Dus dat kan ik niet zien. Marcel Adams zit lekker toe is de boetezitting in het kijken luisteren. Want het is weer een beetje te druk in de stad. Nou, iedereen zijn eigen keuze en de tasje zit. Vastelovend kan echt beginnen. Tijd voor de boetezitting op L1 Radio en TV. Want we zitten natuurlijk ook nog altijd live bij ons op de radio. Talent, de ganse morgen, niet talent. Winnaars van het tiener Vastelovens concours, het TVK. 2 knappe meiden uit Limburg en Boor die al jarenlang zingen. En ook al heel doen bij de nummer 1 hebben gezeten. En dit jaar is het gelukt. In 2015 wonnen Suze en Larissa het TVK. Is dat niet wauw? Goedemorgen Limburg! Sie talking jeugdje en met een spreukje naar binnen aan. Ze ligt te chillen, maar stond te tellen, komt niet gewoon.
Suze en Larissa. Larissa, moet ik het geven. Speciaal voor vandaag, alstublieft. En ik heb er einde van plastic gekregen voor dich, Suze. Van Dine Vriend. Dat zij zit dat Dine Vriend is. Dus moest ik de groeten doen van het chef. Is het dan oké? Ja, is goed, dank. Is die een dag dan wauw? Ja, zeker. Oké, dankjewel. Geef ze een groot applaus. De winnaars van de TVK. Suze en Larissa. Uit Limburg en Boor. Of is de volgende keer? Ik kom alles met half vaste op plaatsje. Met er van alles en nog wat te zeelissen. En in Afferde hebben ze ook altijd met half vaste zaterdag. Hebben ze een half vaste optocht offeren. Dat is leuk, het is nog een kijken. Dat is op zaterdagmiddag. Dit jaar, even kijken, 14 maart. En ik was er vorig jaar en zo'n beetje iedere wagen had het komende nummer erop staan. Het was echt een enorme hit. En die komt ook nog eens uit het Pielhazeriek, uit Venrooy. Geef ze een groot applaus voor Stuterbal en de SRV-mannen. Oké, Zoekoel! Zingen de klappen! Oké! Wij gaan de Stuterbal doen! En dan hebben jullie hulp mee nodig! Dus ik loop door het steekje van lol en plezier. Ik denk, ik ga niet meer in de watten. Dorstig. Ik loop hier dat plein op. Druk. Niet normaal. Stampus vol. Op een gegeven moment zakt iedereen door de knie. Op iedereen door de knie. Kom op de grond. Zakken, zakken, zakken. Hier weer doen ze het dan. Gewoon zakken. Allemaal door de knieën. De Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. 1, 2, 3, 4. Hey, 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 hey. Hey, 2, 3, 4. Oké, Zoekoel. Tot dan. 3. 1, 2, 3. Niet normaal, de Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Prachtige jongens toch. Van de schrik nog niet bekomen, loer ik verder. Tenminste, dat probeer ik, want het is hartstikke druk. 10 meter verder bestel ik mij een pilsje. En die mee zo er eens aan. En iedereen zakt weg door de knie. Ik denk, god, wat krijg ik nou dan? Iedereen zakt door de knie. Tot op de Ja, grond. gaat goed. Je gaat heel goed. Hansie doet het goed. Kessel doet het goed. Meel doet het goed. Niet normaal. De Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Niet normaal, de Hierenzaal. De Gansenhal. Stuterbal. Niet normaal, de Hierenzaal. Ja, maar kom zo nou zo'n Stuterbal. 59 volgens mij hoor. Zo komen uit! Hey! De SRV-mannen, dames en heren, met de Stuterbal voor €8,50. Nou, dat moet misschien ook wel de productie hebben gekost van de LVK-inzending uit Heerlen van dit jaar. Van Herrimenie Miserabel, die zomaar plotseling per ongeluk tweede worden op het LVK. Hier zien ze voor ons live kans vanuit het Winkbullerie Herrimenie Miserabel. Daar komen ze nu op. En de Ja, knapste daar mannen zitten we voorop. dan. Daar zien ze. Hoi Tom. Dag, Wat fijn dat goedemorgen. ze beter bent. Ja, gaan we tot de hele tien voor hebben.
Dames en heren, dat zijn we dan in Spiezeroud. Heerlijk! En dit is Joep van Wijk en dan zingt het nummer saai. Want dat is het niet. Super saai. Zijn we klaar? Dat is allemaal live, hè? Ja, voor allemaal live. Ja! Hij gaat opspringen! Hey, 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 hey! In de zee daar zwemt een haai. En die gaat naar links en die gaat naar erbij. En die eet graag in taai taai. Nee, bestichter Patricia Pai. Saai. Saai! We spielen naar links en we spullen naar rechts. Niks is geuler, ook niet naar seks. En is er klaar, dan drinken we bier. En is er op, dan beginnen we weer. Hop, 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 hop. Ontzettend saai. Solo van Miserabel. Dankjewel! Allemaal saai, laai, laai. Ontzettend saai, saai. Wij zijn zo saai, saai. Ontzettend saai, saai. Nog een keer. Nog een keer. Saai. Zit je al wakker? Dan komt Goed zo, Joep. Een applaus voor Joep van Wijk. Ongelooflijk. Venlo. Vasteloven samen. Wat ontzettend leuk dat je er allemaal zit en nog zit. We hebben het straks al stiekem geoefend. Maar we Doe doen het nog voor een de keer. echt, hè. Doe het voor de echt. Even nog één keer Want we oefenen. hebben namelijk aanbieden, zo steeds dat. Onze aard. Van boven de grote riolen. Oh. Ja. Maar hij snapt het echt waar. Onze triangelman van Herbie de Miserabel. Even oefenen. Even oefenen. Maar we helpen hem een beetje. Ta. En dan ding zeggen. Ding. moet je- Keihard. je bedoelt- Hele zoektoe. Je legt er niet goed uit. 1, 2. Eén meer. Kom op. Nog één keer. Nog één Dus hij keer. doet dabba da dabba da dabba da dabba da dab. Wow, wow. Daar gaan we. Daar gaan we. Wat dit is. Dat kan er komen. 1, 2. 1, 2, 3. Springen. Vastlopen. Wat dit is. En dat kan nog komen. Ik heb het rood-geel groen voor de ogen. Is het niet u? En dat is een leuke. Met de vaste lopen en bewegen zeugen. Is het niet leuk? Dat is het laat. Die zware kans alleen niet op de maat. Komt-ie! Ik zoek niet aan, ik weet je niet, die ziet mij ook wel staan. Misschien wel die met meneer zat ze gaan. Ik vroeg wat wil ze drinken, maar weet ze wat het zijn? Sjehoed, Aua, nog niet misschien allemaal wat is. En dat kan nog komen. Ik heb een rood-geel groen voor de ogen. Is het niet u? Dat is een burger. Met de vaste lopen bewegen deugen. Is het niet leuk? Dat is het laat. En de storm kans alleen niet op de maat. Voor carnaval geboren, dus ging ik naar de Helderop. Op mensen kennen weer een stukje schieten op de sloot. Ik vroeg wat wilt je drinken, maar werd ze wat goed gezegd. Sjehoed, hou af, nog niet bezien. Maar wat dit is, dat kan nog komen. Zingen! Is het niet u?
vastelovend en de regen zorgen. Is het niet leuk? Daar is het laat. En nu storm ik kans alleen hier op de maat. Soms zit er even regen, maar dat maakt toch gar niks uit. Want hier is geburgerd. Dus zingen het niet goed. Geen meedoen van de lente, het is vastelovend stiek. Al best die mannen die brengt de ganse. En maar wat dit is, dat ken we goed. Is het niet nu, is het niet nu? En met de vastelovend uit de bergen zorgen. Is het niet vreugd? En dan is het laat. En die zorgen kans alleen hier op de maat. En als we zijn voor Hollanders. La la la. Oh la la la. La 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 la. La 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 la. Oef, de morgen naar de pot van water aan. En dit is de laatste zin, nu stopt de plaat. En wat dit is, dat ken ik nog. Zing Limburg! Henry Meneer Miserabel doet heren. Nummer 2 van het LVK van 2015. Ongelooflijk. Kon ze het volgend jaar. Hey, hou af. Zeehoed! Wat de windburen. Zeehoed, hou af. Alaaf. Dag lief Limburg! Schöne was erop! Morgen is optocht in Heerlen. De allergrootste optocht van de ganse provincie. Zenden we live uit vanaf een oor of eind. Vanaf het Pancratiusplein in Heerlen. Allemaal kijken morgenmiddag naar de grote optocht van de windburen. Video's live op L1. In 2004 stierf op 89-jarige leeftijd door Nico Ploem in Kerkrooij. Dat is mooi, hè? Dat we van Heerlen overgaan naar Kerkrooij. En stel dat hij niet was gaan himmelen, dan was hij afgelopen december was hij 100 jaar geworden. Nou, dat is natuurlijk wel een reden om eens te kijken of we de liedjes van de Nico Ploem nog kennen. Daarvoor heb ik een speciale man. Oh, daar is ze. Jean, kom eens zien. Is echt in zijn Nico Ploem outfit. Jean, welkom in de Zoomkool. Dank je. Werden de liedjes van Ploem nog echt gezongen in Kerkrooij? Heel veel werden die gezongen. En door alle harmonieën gespeeld bent op de Oopsegun. Dat is nog zeer populair. Dus terecht hebben we er nou aandacht aan besteed. Ja, zeker. Nou, de trap op. En dan hebben we een paar prachtige accordeonisten. Kijk eens op de bühne. Dat zijn de koorlieds uit Kerkrooij samen met Jean-Noël. Geef ze een applaus voor de Nico Ploem. Schick en stram, jeder dran, aus ein feiner Jardemann. Er versteht, hat die, wenn der Manöver geht. Jeder Schatz, blond und schwarz, füllt er an. Sie Jarde hat, oh, du treue Jardemann. Schick en stram, jeder dran, aus ein feiner Jardemann. Er versteht, was die, wenn der Manöver geht. Jeder Schatz, blond und schwarz, füllt er an. Sie Jarde hat, oh, du treue Jardemann. Wir hauen ihm in Hund Stall mit alle Staatserkalle. Doch wer nicht noch eine Forsche hat, blaue Viererwelle. Ihr sagt ihr durch der Haneko, oh jeder Tore fest. Dann der, wo Jansus Randen war, dann wo genau wild west. Tipp, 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 en de handen jeder op schie. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine sexy Kannibal. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine sexy Kannibal. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine sexy Kannibal. Hotte, Honder in der Stall, Hotte, Honder in der Stall. Der Hahn ist eine sexy Kannibal. Ja, die Muckel, ja, die Böll, die will dich hübschen. Ja, die Muckel, ja, die Böll, die will dich haben. Sie macht mich hi, sie macht mich ha, sie
mokkel, ja die pul, die wil ik kutsen. Ja, die mokkel, ja die pul, die wil ik aan. Die maakt me hier, die maakt me haar, die maakt me vallen, la la la. Die mokkel, die maakt me dol. Ja, die mokkel, ja die pul, die wil ik kutsen. Ja, die mokkel, ja die pul, die wil ik aan. Zonkelen! Die zijn de putsen weer, maar weksjere molligen rond. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo weet je dat maat ik je zong. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo weet je dat maat ik je zong. Kijk, rutje, meisje, kijk ze die gaan. Kijk wie ze lachen die gaan. Aan het mulcheren die zijn de putsen weer, aan beksjeren mulligen rond. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo met je dat maat ik je zong. Ze zijn 40 klauwen, zo wie me dat zegt, zo met je dat maat ik je zong. Alsjeblieft, Adierano! Jean-Noël en de Koolhitse, Oes Kierkegaard, dankjewel. We hebben weer kunnen genieten van de Nico Ploemsfeer. Dankjewel, dankjewel. En goeie reis terug naar het Riek van de Kierkegaardse Vastelovensverein. Waar we maandag zien met de L1. De ganse optocht van Kerkrooy, dat duurt 18 uur. Om de uit te zenden bij ons live op televisie. Ik huur iets in mijn uurtje over het Volendam van Limburg. Oh, best echt dat? Hey! Goedemiddag Limburg! Bjorn! Hallo! Best echt dat? Hoe het Volendam van Limburg, hoe het gewoon voor? Schimba ben ik het! Iedereen die een liedje maakt. Oh, hier stonden ze. Kijk, hier stonden Kijk ze. eens, Volendam. De hoogst waren een liedje te maken, Grubbe Vos. En de weer wereldberoemd. Hè? Ja, dat klopt. Oké, dan gaan we weer. De Koelkraker van 2015. En we gaan met die handjes van links naar rechts. Laat ik zien, van achteren naar voren. Ja, la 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 la, la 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 la, la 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 la. En we gaan lekker sjoemelen. Let's hope ik hemelshaal schot. Zeg nu ik weet wat volgen. Ik vind nu vast een ovenkrieg. Daar is niks van gelogen. Mijn jeugd die dood al dagen pien. Mijn stemkans hij is geworden. En ik ben mijn muts verloren. Toen zei ik tegen hem. Best ik geen mens meer. Ik is verdwenen. Die jonge wagen.
een stoere gekke maandag. Al moeten we er 364 dagen weer op wachten. Björn van Berk nog ganz goed vast heeft gestumpt op deze Koelkraker 2015. De 2 volgende mannen stonden in 2009 alles op de Brandweer Boetegoede boetezitting. Dat ze een prachtig geveulige soort Valentijnsliedje hadden over een graasboerinneke. En dat vonden we zo mooi. Zachten we Nick en Jo konden dus zingen. En nu, een paar jaar verder, stonden ze aan de top van de Limburgse vastelovenswereld. En hebben ze een paar weken geleden het LVK gewonnen. We zien ze nog eens voor ons. Spik en span moet zusteren. Zoek kom weer door. Geweldig, geweldig. Zoekel snel in de arm. Weer gaat zoekelen. Van links, rechts. Het is al een jaar geleden. Wie weer hier op het Prinsenbal. Voor het eerste dans gedegen. Ik voel de vlinders overal. En nu vandaag het is vasteloven. Schoon ik met zich in Prinsenpracht. En gaan we dansen op een liedje. Daardoor zie samen het gebracht. Zoek om de gang met z'n allen. Iedere dag. Dat ik dit morgen mag. Met deze dans te geven. Aan een hemel te beleven. Met tegen. Zoek om die handje nog weer gewoon zweven. Als ik dan zweef. Ja. Met mijn harten deed. Onder sterren die scholen, de hoofdlucht van holen. Hey, hey, we tegen me aan zoekelen. En hoor de klinkers melodieke, de ganse roodstruid om ons heen. Zwaai nog eens rund die stond te kieken, en al die klanken op een veen. De mama schrijft die mama in tonen. En onze vorst de kikkerlak. En ze zoekelen op het liedje. Daardoor ze samen het gebracht. Zoekelen gewoon weer. Iedere dag. En dat ik dit vroegen mag. Met deze dans te geven. En een hemel te beleven. En tegen zoekel die handen nog weer gewoon zweven. Als ik dan zweef. Met mijn harten deed. Hoge sterren die smoren. En de hoofdlucht wel horen. Hey, tegen me aan zoekelen. In die nacht. In die nacht. We dansen door deze vastelovensnacht. En allerliefste zoekkoel. Nu zit hier aan de beurt. Ik wil direct iedereen horen zeggen, iedere dag, dat ik die vragen maak. Zoekkoel is dat short, zoekkoel is dat short, zoekkoel is dat short. Dan gaan we, laat ik huren. Heren, laat ik huren. Met deze dans te geven, en een hemel te beleven. Met tegen zoekkoel die handen nog in me gaan zweven. Als ik dan zweef. Met mijn harten deed. Onder sterren die strolen, de honderd wel horen. Met tegen me lustig hier zweven. Als ik dan zweef. Met mijn harten deed. Onder sterren die strolen, de honderd wel horen. Met tegen me aan. Zoekkoel, Zoete Valentijn, dankjewel. Hey! Parapapa, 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 ja, parapapa. Daar gaan we, snel beginnen aan. We gaan zoekelen. Links, rechts, links, rechts. Geef ik die dag vastelovend, dan vraag ik voorlopig niks meer. Maakt het zijn ruim in de hoedken. Mijn hart ging al weken tekeer. Zoekelen de gwerm, dan gaan we met z'n allen. Hey, hey, hey. Zoekel, weer gaan springen.
zag ik weer wie leven. Wie een met de ganse gelijk. Maar het geluk dat ons dit is gegeven. Nog bondje en bondjes uniek. En de confetti die maken aan. Onze prins hield het goed. En dan komt het dus die dag. Het is die dag vastelovend. Wat wil ze nu nog meer? En het druik die hier goed kunt. Wie heb je al weg dit een keer? En het nog wordt dus allemaal van jongs af geleerd. Wie ging wel beloven, de roos was te loven, beloven met een beetje vier. Het is nu dag vastelovend. En dan was ik zo cool. We gaan er. Hey, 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 En op ons verwoed door de sloten, zo samen in Rierik. Ik moet nog iets in even niks loten. Nog zonder dat je is zo chic. Dat gevoel je toch in de rij. Want dat gevoel brengt ons bij. En dan gaan we zoeken met z'n allen tussen die dag. Het is 3 dagen vastelovend. Wat wil ze nu nog meer? En een druin die hier nu goed komt. Wie heb je al weg in te keer? En het nog wordt dus allemaal van jongs af geleerd. Wie hier wel beloven, ons was te loven. Beloven met een woordje weer. Het is 3 dagen vastelovend. En dan ook zo cool, moet die handen nog niet klappen. En zo cool op 3. Zijn de ganse zo cool springen. 2, 1, 2, 3. Wat wil ze nu nog meer? En een druik die hier nu goed komt. Wie heb je al weg in de keer? En het wordt dus allemaal van jongs af geleerd. Wie hier wat beloven, ons was te loven. Beloven met een woordje weer. Het is 3 dagen vastelovend. En dan ook zin ik wel weer een stukje. Spikkend Spanhoed, zuster, dankjewel. Goeie vastelovend door in de Graatsboeren. Riek, via de Twitter komt van alles binnen. Reacties komen binnen van een stand. Is het via hashtag 4 keer de B en dan de Z. Pappeman in de Zoomcool. En ik doe eens actief mee aan het doen. Groeten uit Rooi. Heb ze al Twitter? Huub? Ik heb geen Twitter, nee. Dat ik zo heel veel volgers hebben, weet ik zeker. Oh, geweldig, ja. Willen dat allemaal weten, was sticht de hele dag thuis. Wat ik de hele dag doen? Muziek loesteren, hel werken en loesteren naar de vrouw. En dan 24 jaar even weer aan in de zoek. 24 jaar vooraan genieten. Ieder jaar opnieuw. Nou, kijk mij naar de onzin allemaal. Emiel Vaassen voor de tv, want het is namelijk tijd voor Feest in de Soepkoel. Luc zit wakker weer met de boetezitting, heerlijk. Wakker weer, hé! En Ton Heerschop zit, de dochter heeft griep. Dus medicijnen geven, samen op de bank boetezitting kijken. Ton, dan moest hem tomaten geven. Goeie tomaten. Lex Adriaan zit, ziet er weer geweldig goed door in Venlo bij de boetezitting. En zo komen ze binnen via Twitter, hashtag BBBBZ. We gaan er heel even zoet even de commissies. Dan zien we daar terug.